Welkom bij Zeeuwenzeel Naaldwijk. Ik ben Sander Verhulst en ik wil u deze Captur Wave laten zien. Dit is de Captur Wave die we binnen hebben gekregen. Een hele leuke auto met allerlei leuke accenten. Hij staat op een 17 inch lichtmetalen velg. Ook het middendopje is dan ook in dezelfde blauwe kleur als de carrosseriekleur van de auto. Ook dat is een speciale kleur, want die komen we echt niet zo gek vaak tegen. Op de spiegel zit er nog een dat wave effect, zo gezegd, hè? Vandaar ook de naam wave. Ook op het dak is dat het geval. Dus dat maakt het echt wel een heel grappig design. De auto is voorzien van een smart key. Heeft ook donker glas. Is ook voorzien van parkeersensoren. Die zitten keurig netjes in de achterbumper. Dat is natuurlijk ook hartstikke mooi. Ook leuk natuurlijk de accenten van blauw en zwart. Dat natuurlijk overal weer terugkomt. Ook zelfs in die stootlijst aan de zijkant. Die hebben ze ook blauw gemaakt in plaats van chroom. Wat het heel vaak normaal is, zeg maar. Ook een skidplate aan de voorkant. Die zilveren plaat die eronder zit. Nou, verder is de auto voorzien van stoelverwarming. En heeft hij inderdaad een half lederen bekleding en stof. Elektrische ramen, elektrische spiegels, ook elektrisch inklapbaar. Dan kunnen we hier het knopje omdraaien, helemaal terug. En dan klappen dus de spiegels inderdaad ook automatisch naar binnen. Draai ik hem weer terug, klappen ze ook keurig netjes weer mee naar buiten. Automatische dimspiegel, dus er zit geen knopje meer aan de onderkant van de spiegel. Die kunnen we dus inderdaad gewoon zo laten zitten en die gaat vanzelf gaat die uit. Nou, wat bijzonder is dat het een viercilinder motor heeft en een zesversnellingsbak. De meeste Captur's zijn natuurlijk voorzien van een 0,9 driecilinder motor met een vijfversnellingsbak. Nou, ook is de auto voorzien van automatische climate control, en dus temperatuurgeregelde airco. Hoeven ook niet zo gek veel voor te doen, zo gezegd. Dus dat is ook wel prettig. Ook automatische verlichting met een schemersensor. En natuurlijk ook de automatische regensensor. Dus die gaat ook vanzelf. Nou, ook heeft de auto nog een navigatiesysteem. Ik zal hem even starten. Moeten we natuurlijk de verkeersregels in de gaten houden. Dat lijkt me op zich ook logisch. Op die manier kan ik hem dan ook inderdaad vergroten. Ik zal hem even uitdoen, want dan wordt hij gewoon mooi licht, zo gezegd. En de parkeersensoren en parkeercamera zitten er natuurlijk ook op. En de parkeersensoren worden ook zelfs visueel nog in beeld gebracht. Hoe ver we er vanaf zitten, zo gezegd. Dus dat is ook wel prettig. Dus kortom, echt een hele mooie, complete auto. En ik hoop hem morgen in ieder geval te mogen ontmoeten en dat het hem mag zijn. Zijn er vragen, hoor ik het natuurlijk heel graag. En anders zou ik zeggen, bekijk even het filmpje en tot morgen.